goed, ik denk beladen die in de zin van hij zijn uitslag daar. En nou deze uitslag, 2, misschien nog 3 zitten. Hoe viel je? Nou, wel teleurgesteld natuurlijk. We hopen op in ieder geval hetzelfde aantal en misschien nog een zit erbij. En ik zou je jong toch wel een verhoring van links en rechts die wel heel duidelijk is. En ik denk dat het AZC-discussie daar een belangrijke rol in speelt. En dat maakt het me wel wat bezwariger. Ben je schrokken? Ja, wel een beetje. Ik vind verlies voor zijn eigen partij vind ik jammer, maar ik vind het grote verschil tussen links en rechts, daar schrik ik eigenlijk nog veel meer van. Dat vind ik jammer voor uzelf meerschap. Nou hebben we je in de, laat ik het maar even zeggen, oude nieuwe coalitie meedraait. Hoe zorg je naar de toekomst? Altijd hoopvol natuurlijk. Ja, zo is het. Je moet altijd de mogelijkheden wel zien. En er is een hele protegeren in onze gemeente. Echt een grote uitdaging, maar het is een gemeente die het broest, die het borrelt. Er is van alles. De oude periode zit er uit zet. En ik ga nog steeds, ik al hebben een fractie nou. Wie zullen u stonken erbij zijn voor de komende tijd? Als je dan zorgt naar deze uitslag, hoop je nog op te redden dat je dan misschien in de coalitie of in de oppositie nog wat meer voel gaat, laat ik het zo maar zeggen, omdat je dan een beetje meer gewicht gaat, laat ik dat maar samenschrijven. Nou ja, hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Dus 3 zitten zo nog wel mooier wezen. Maar ja, nogmaals, het is toch vooral om de inhoud. En als maar meer zitten, dan heeft meer invloed. Dat ben ik maar jou eens. Maar ik sta er hierover. Een liedse fractie kan het verschil maken. En wij zullen dus altijd inzetten voor alles wat kwetsbaar is. Zowel inwoners als dus natuur.